Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Vierda Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Er zit op de Manditioen weer een gang naar Eindhoven op het programma. Jong PSV is de tegenstander. En dat zal Cambuur bestrijden met een opstelling die tamelijk verrassend lijkt te worden. Want het had er alles van dat Jonathan Afolabi in de spits beginnen zal. Ik ga 10 shirt om een spits en beginnen jongens fit te worden. Ik vind dat we nou, ik moet spits broeken maken, wat ken. En Jerry Hilterman had nou een beetje les, dus die is er vreed ik weer bij. Dus ja, dan meidje we dus daar wordt het mooi, hè? Wat gaat er gebeuren? En dan haast meer mogelijkheden. Dus het zou samen kennen dat hij mooi start gaat. En dan is er nog een wijziging die erom zit te komen. Want Thomas Galvez, hij liet het in Jong PSV de linksback te worden. Die kans is groot dat hij spelen gaat. Die jongen kan goed voetballen. We moeten nog toch zien, we zitten er steeds dichtbij. En we moeten zo snel mogelijk bij de eerste 8 spelen. En dan, ja, Jong PSV. Het is talentvol, al zullen er een protte spelers die het normaal sprutsen in dat Jong PSV acteren al bij de eerste selectie van de Eindhovenaren zitten. Liekwols, er mat punten pakt wordt in de Jong teams. Vorig jaar weer dat te min, nu is het wisselend. Dus pakken die punten in Jong PSV. Ja, we moeten er gewoon voor gaan. Er zit een heel oud team en aan het begin van de competitie. Alleen het is net een garantie. Daar moeten we wel heen dat we. Nou ja, laat me zo zeggen, we hadden terecht verlenen van Dordrecht, wat ik al vaker zijn, en van Emmen. Maar de rest hier we al je winnen kent. Ik krijg verliezen, maar ik al je winnen. En dat heb ik maar de laatste 14. En dit is de opstelling van Cambuur. Gint Thomas Galvez. Hij rekke op het slot van de training nog blesseerd. Ottersen is de vervanger. Balk weer in de basis. En jawel, hij zit er. Jonathan Afolabi in de spits bij Cambuur. En die zoe direct het visitekaartje even aan. Want Cambuur, dat speelt in een heel jong PSV. Er zijn een aantal gerenommeerde krachten net bij. Maar die shirt houdt Cambuur direct de onvalziek. Het bal komt er bij Afolabi. En boem, uithel hij met de linker. Prima volley. En die wordt echt keurig gepareerd trouwens door de keeper van Jong PSV, Roysteur. Maar daar ligt de spits hem even zien. Eventjes in herhaling, want hij is mooi. En het schot is prachtig. Het bleef 0-0. Ja, Isaac Baba, die wie er net bij. Tigo Land wie er net bij. Peter Uneke wie er net bij. Een Jong PSV-kant. Dat zijn toch krachten die het verschil moeten kennen. Maar hier is toch een niet onaardig schot van Tai Abed. En dan is het de keeper van Cambuur, Thijs Jansen, die ter de vingertopjes nog even in oorzetten had. Want oors dan hier het misgaan. Daar helpt het eruit, met de linker. En Jansen weer adequaat keepend juster in Eindhoven. Dan ben we 12 minuten onderwijs. Is het Cambuur dat de zaak dicteert. De wedstrijd dicteert. En hier is een vreselijke misvatting aan de kant van de centrale verdediger van Jong PSV. Van de Blaak. Hij zorgt ervoor dat Cambuur Samma terugkent in de persoon van Remco Balk. Ja, die keeper die is dus boetende 16 meter. Die kan hem net in de hand pakken. Het kopbaltje is daar. Ja, dan moet hij hem geen litten. En dan zwaait Balk. Ik erin terug en zit hem erin. En dat is in de 13e minuut de 1-0 van Cambuur. Nog eventjes de onzet tot deze onval. Lange bal is van Mullum. Daar is het kopbaltje en daar gaat het helemaal mis aan de kant van de verdediging en de keeper. En dan is het 1-0 voor Cambuur. En dat is dan wel een terugte stand. Van nou en dan lid Jong PSV zien dat er hele talentvolle voetballers omrennen. Dit is er een van, Younis. Maar die bal die komt net aan en kan Cambuur weer nemen. Aan de rechterkant, altijd aan die rechterkant. Want aan de linkerkant functioneerde Pauwels bepaald net naar genoegen. Het is Remco Balk. Uitkappen. En dan mooi links zitten. Ja, en dan is daar toch een voetsie van de verdediger. Van die centrale verdediger van Jong PSV. En dan is de keeper Roysteur voor de tweede keer machteloos. Sassoon niet zeker kennen. Maar die bal die gaat er dus gewoon in via Van der Blaak. Nou ja, en dan het Cambuur 2-0 voorsprong. En dan denk je van nou de Jean Lacleer nou gewoon terugzetten. En dan maak je zo'n wedstrijd al Varretskoft dienen. Nou, eens even zien of dat slag is. We zitten ondertussen in de 24e minuut. Bal werd opvangen op het middenveld. En dan werd die diepte ziekje daar bij Remco Balk. En dan is dit Tony Rulke. Oh, dit is een lekker baltje van de Duitser hier. Oh, met oerzicht jongen. Maar die keeper staat wat voor de goal. En dan is het Rulke die zei van ja, ik had eventjes daar een iepen. En die lapt hem er heen. En dan ploft die bal precies op een lat. Hij is wel mooi, maar geen doelpunt. Het bleef 2-2.
Nog een kwartiertje te gaan in de eerste helft. PSV komt er in onvallend opzicht eigenlijk net onder te pas. Dat is oors bij Cambuur dat er hier weer van trok op de rechterkant. Altijd op de rechterkant. Balk luidt hem waarom naar Diemers. Oh, Diemers. Dit is hier op zijn meest op een goal wezen, want ik krijg hem eigenlijk op een presenteerbladje onjoen terug Remco Balk. Die goed zocht. Afolabi loopt de man mooi. Diemers komt vrij. En dan is het geen doelpunt. En dan kan er in de slotminuut van de eerste helft zelfs nog een onval komen van jong PSV. Komt er dan nog wat uit? Er komt net een schot uit. De bal gaat naar de rechterkant. Naar Younes, die zit vol in de kwarte hoeken. En dan is het op een rij Thijs Jansen, de keeper van Cambuur, die het eventjes handelend optreden had. En zij bleef het 2-0 bij het schot. Werd er volle meer op het scorebord had. De vraag is, wat had er in de thee zitten? Stimulerende middelen voor PSV, verdovende middelen voor Cambuur. Dat is het ongeveer. Want het liep helemaal nergens op wat Cambuur in de eerste minuten presteert. Jongen, hier is de spits Robin van Duiven heel dichtbij. Is het 2 keer de keeper van Cambuur die het met ultieme pogingen zwaar iemand die bal er net in gaat. Hier is eerst het schot van Van den Berg. Die pakt de keeper. Die kan hem net heel dat klem vastpakken. Dan komt er nog een inzet van die spits. En dan is het op een het handje van Jansen en dan zwijnt Cambuur hier eigenlijk aan alle kanten. Maar het zou eigenlijk een uitstel van executie wezen. Want ja, wat Cambuur in het begin van die tweede helft dat liep echt helemaal nergens op. Hier op de keeper los, maar Van Mullen die kopt vol. Ja, dan weet je dat het misging kan, want er bleef PSV in balbezit. Lopke komt voor en dan is er het kopduel. Dat won we het toch Robin van Duiven, de spits van jong PSV. Ja, en die docht wat. Nou ja, als zo'n 4 minuten in de loft hingen, die eerste 4 minuten werden werkelijk dramatisch aan de kant van Cambuur. En PSV profiteert via de spits Robin van Duiven. 2-1, nog maar een keer. Voorzet van de linkerkant van Thomas. En daar, hop, het kopbaltje. Keeper ziet er dichtbij, maar krijgt hem net. Nou, staat er gewoon Cambuur weer wat waarom in de wedstrijd. Dit is een prachtig schot van Mark Diemers. Onderkant van de latten. Met corner kopt uiteindelijk. Er werden wat wissels ingebracht. Al Haft kwam erin. Maar ook Michael Kieftenbelt kwam erin. Narti kwam erin. En vooral de inbreng van Kieftenbelt. Maar zijn ervaring weer belangrijk van Cambuur. Dit is een prachtig schot van Diemers. Die de corner dan ook nemen mooi. Die wordt terugkopt. Voortkopt. Insketten, terug van Mullen en dan is het Nieling of Balk. Nou, het is weer Balk hier. Hij heeft zijn hattrick te pakken. De rechteronvaller van Cambuur. Even goed en daar wordt hij terugkopt. Terug Nieling, dan wordt hij uit die verdediging kopt. Is het van Mullen die het inschiet. Komt het poortje in de richting van de bal van Nieling. Maar die rekt dan uiteindelijk net de bal als laatste. Want dat is wel degelijk Remco Balk. En zeg even hoe die docht. Pop, mooi een hakje. Het is toch prachtig. En dan is het 3-1 en dan weet je, dit zit in de knip. Verder de jongens ik nog even in het veld komen. Hier moet je nog eventjes voor het slotakkoord zorgen. Want hier prutst hij die bal zo ik ga zeggen de goal in via de knibbel van de keeper Rijsteur. En zo wint Cambuur met 4 hier van jong PSV. Het hier volle meerwijzen matten. Maar Sjoen de uitslagen op de orenvelden met Cambuur de handen tegenknippen. En is het een geweldige jongwest in Eindhoven op de hergaan. 4 in winst. Maar het hier volle jeder beslist worden matten. Terug Cambuur al in de eerste helft. Bij de rust moet het eigenlijk wel gebeurd wezen. En dan met 3-4-0 staan. Ja, en dan, het is een ongeschreven wet. Hè, dat is dan echt heel scherp uit die kleedkamer komt. Want als het net doet, de 2-1, dat kan de ommekeer wezen in de wedstrijd. Die eerste, die moet je even voor mij beschrijven. Wat gebeurt er allemaal, man? Ja, we hadden wel afgesproken dat die bal erachter moest liggen als Jer de bal had. Alleen nu kwam iemand tussen en ik zag de keeper al uitkomen, zei niks. Dus ik gokte dat het misging en gelukkig ging het mis. Schoot ik hem gelukkig binnen. Ja, de concurrentie verliest. Ik show even naar plek 9. Jochen? Daar staan we 8 of 9 punten bij. Ja, en plak 2, daar staan we 1 punt van nou. En ik zei het al, een gouden nieuw voor Cambuur. Want Excelsior verliest, Emmen verliest, Cambuur wint. Komt op het derde plak, maar 1 puntje achter de nummer 2 Excelsior. Een stormmooi perspectief. Onderaan, Vitesse wint dus wel van Emmen. Had nou nog -2, is dit dus nog altijd onderaan. En dat zijn mooie punten voor Cambuur. Die draaien het in jong PSV. Er moet weer raps kerkelen worden, want komende vrees zit de volgende wedstrijd alweer op het programma. Dan is Topos, de ploeg van George Ulte, de zinstander in het Kooistadion. En dan ben wij er weer op sneun met je nieuw Cambuursjournaal. Graag ondal. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Vieda Vermogensbeheer.